Feliz Sabbat. Een gezegende Sabbat. Feliz Sabbat. De un coro, uno. Vai para trás. Ok, nós estamos contendo nos porta junto a we. We zijn blij dat we hier met z'n allen kunnen zijn. We zijn junto nos por desarrollar, nos por pasar de palavra de Dios. Zodat we samen kunnen ontwikkelen in het woord van God. Y va aquí con Dios tiene visión, no sabe. En wat hij ons te vertellen heeft vandaag. Is dat niet waar? Bueno, el título de tema está Por fin el día llega. De titel van het thema is eindelijk is de dag aangekomen. Juist. En toen kima de visa, Wat zegt het nog meer? logo que casa con Jesús. Zou je met Jezus willen trouwen? Quando nós que casa com Jesus. Wie van ons wil met Jezus trouwen? Verdade? Ja, toch? A sombra de Deus está bom, Deus está perfeito. Want God is goed, hij is perfect. E Ele deseja sempre o melhor para cada de nós. En hij wenst het beste voor iedereen. Pensei, não tem dúvida, das coisas Cristo Jesus. Daarom moet je niet twijfelen om voor Jezus Christus te kiezen. Ok. Pero, ora nós está deal com casamento. Wanneer we met trouwen bezig zijn, Maneira de Mateus de visa, zoals het in Matthäus zegt, caminda e dos não lobira uno. waar twee één zullen worden. Pero a nós vemos oração de Jesus em Juan capítulo 17. Maar vandaag gaan we naar een gebed kijken in Johannes hoofdstuk. Versículo 21. Welk hoofdstuk, sorry? Juan 17. Johannes 17, Yes, Juan, sí. Hello. Versículo 21 tegen 23. vers 21 tot 23. Ok. Het bisa panantur porta mes cosco abo o tata. Da de mi e a mi dembo. Panantame porta de nos. Pa mundo quere ko aba mandami. E a glória ko vadunami mi adunanan. Pananta mes cosco nosta Ami denan e abo de mi. Panam porta perfecto de unidad. Pa mundo por saco aba mandami. E kubo estimami meskos. Kubo stimanan meskos kubo stimam. Ok. Dus Jesus unisu oração na laatste momento. Jezus had zijn gebeden op het. Tá bem? Ok. Juist. Correcto. Ok, dus dan wij back. Dus Jesus oração para het laatste momento dan tava dat. Het gebed Tava dat para nos porta uno. was dat wij één zouden kunnen zijn. Ok, so unidad aqui é importante ora nós estamos falando de matrimônio. Het samen zijn is belangrijk wanneer we het hebben over het huwelijk. Juist, dus unidad me se pero voor Jesus hace oração aqui. Het samen zijn vanaf het moment Significa que nota tem unidade. Ok, Mike caiu. Yes, Mike se oferece com outro. Ok. Você anda escutando, Ana? Anda escutando, Ana? Mike Hallo? Ja. Juist. Juist. Ok. Sim. Juist. Ja, dus me dizer de novo, já vou traduzir de novo. Ok, dus ético Jesus hace oração para unidade, para virar Het feit dat Jezus het gebed heeft gedaan voor eenheid, dat was voor mijn eigen notava dat in unidade. was omdat er geen eenheid was. En toen kiko eure e a buta, hoe notava dat in unidade. En wat heeft ervoor gezorgd dat er geen eenheid was? Por nos vaca in verdade Isaías 59. Isaías Als 59, we kijken naar Jesaja 59, versículo 2. vers 2. Ito bisa nos maboso iniquidad ng a causa separação entre vosso e vosso Deus e vosso picaram a se su cara aqueles para vosso assim que não te atende. Dus, de outra palavra, aqui que traz separação? Dus wat heeft de scheiding gebracht? Met andere woorden, Picar. de zonde. Dus, para era som Jesus mestra a oração para nos pobira uno com ele. Dus om die reden heeft Jezus het gebed moeten doen, zodat we samen met hem konden worden. Correcto. Dus Senhor
E parte aqui também importante, mas como de picar a três separação. Dit is heel belangrijk om te begrijpen. Zonde heeft voor scheiding gezorgd. Juist, mesmo gosta me den e pareja, ora tem problema lang esta três separação. Net zoals problemen tussen koppels, dat problemen voor scheiding zorgen. Juist, assim é também entre nós com Deus esta três separação. Zo zorgt het ook voor scheiding tussen ons en God. Pero wat Deus não gosta é assunto de separação. Maar God houdt niet van scheidingen. Dat het een purapa direita é assunto weg. En hij wil het zo snel mogelijk oplossen. Então você de mesmo boek de En Isaías, daarom in hetzelfde boek van Jesaja. versículo 18, que é Isaías 1:18, Dus Jesaja 1:18, 8 juist. vers 18. Ele diz bem a war laga nos raso na unto. Ok? Então ele diz, maneira senhor, ele diz, mas que você picanan de maneira escalada, não lo vira branco maneira sneu, mas que não te corra maneira escalada, não lo vira maneira lana. Ok? Dus Deus quer razonar conosco. Yes. Ok. God wil redeneren met ons. Correto, we sombra agora bom. É picar contra essa separação. Want de zonde heeft voor de scheiding gezorgd. Agora, Senhor, que conversar conosco, bawak para fix é assunto weg. God wil nu met ons in gesprek gaan om het probleem op te lossen. Dus para o mira com Jesus, não pode aguentar para nós porta separar foi je at all. Want God houdt er niet van dat we gescheiden zijn van hem. Jesus por aviso wel é picar bini, laganan que da leu femi. Jezus had kunnen zeggen, de zonde is gekomen, laat ze maar ver van mij blijven. Pero não, é que tá junto conosco, é que tá uno conosco. Maar nee, hij wil samen met ons zijn. Hij wil één met ons zijn. Pero ok, agora. Maar nu, Ele avisa para bini, para razonar junto com ele. hij heeft gezegd om te komen om te redeneren met hem. Pero bing unda. Maar waar komen? Onde nós temos bai para razonar com ele? Punda, Amsterdam, onde nós temos bai? Waar moeten we naartoe gaan om met hem te redeneren? De Bom stad pergunta, no? Amsterdam, goede vraag hè? Dat betekent in Juan 4, na papi com Jesus umia. Daarom in Johannes 14. Então eu Jesus papi grande caminho que Hallo? tá bai. En had Jezus het over van een plek waar hij naartoe zou gaan. Versículo 4. Vers 4. E di boso sa onde me tá bai e é caminho boso sa. Naquele meu leu. We zijn even ver gebleven. Você tá onde caminho tá toch? Want waar is hij dan? Então versículo Tomás me Senhor, Senhor, nós sa onde me tá bai. Ok? Com nos por sa e caminho. Hoe weten we de weg? Nós usamos também, nós usamos caminho, que me digo assim. We weten niet waar we naartoe gaan. Wat moeten we nu doen? Ja, isso que me diz, agora, nós temos bem waco, Nu moeten we kijken onde é caminho com Jesus a cana vai estar. waar de weg was waar Jezus naartoe was gegaan. Ja, is Juan capítulo, sorry, nós bij Hebreeën dan 4. Ja, Het staat in Hebreeën 4, Hebreeën 4, versículo 4. vers 14. Dus nós que são Jesus a bai, toch? Want we willen toch weten waar Jezus naartoe was geweest. Ok, de visa. Como que nós tínhamos um grande sumo sacerdote, quem é passador e cielo, Jesus e o de Deus, laga nós tem firme na nossa confissão. Passoma nós não temos sumo sacerdote que não por compadecer de nossa debilidade, não? Sino que tentar dentro cos, mas cos conosco. Mas toch sem picar. Feedback um tique aí. Ja, nós vamos aqui também mais melhor. Ok, nós esperem focus. Me dá bola ler se trove. Ik ga het opnieuw lezen. Yes. Dori é coisa, é nós esperem focus. Ok. Nós vai back. Dus nós que sa Jesus vai. Dus we willen weten waar Jezus naartoe is gegaan. Dus Thomas die e caminho nos Satan onda. Want Thomas zei dat hij niet wist waar de weg was. Dus Senhor, nós temos que buscar Jesus, mas é que razonar conosco. Dus we moeten Jezus zoeken, want hij wil met ons redeneren. So agora bom, sua oração dá para nós estar uno, Want zijn gebed was voor eenheid. pero picar a 30, separar-nos foi outro, De zonde was gekomen wat ons had gescheiden. pero o é que único nós. Maar hij wil weer samen zijn met ons. Pero lá vai caminho
Então, ei, eta bij waranos. Hij ging ergens naartoe en daar zal hij op ons wachten. Versículo 4, Hebreeën 4. Hebreeën 4, vers 14. Então, bisa como conosco gran sumo sacerdote que é passador em cielo, Jesus é o de Deus. Laga nós tem firme na nossa confissão. Mas nós tem um sumo sacerdote que não por comparecer de nossa debilidade, sino uno que agora tentado em turcos, mescos conosco, na toque sem picar. Pensei, laga nós acercar o trono de graça com confiança, para nós por receber misericórdia e a graça para ajudar em tempo de necessidade. Ok. Agora você não tem que me ler, mas nós temos que acercar o trono de graça. Nu moeten we naar de troon van genade gaan. Juist, para nós por a misericórdia. Om genade te ontvangen. E ajuda em tempo de necessidade. En hulp voor in de Pero tijden van nood. onde é trono de graça está. Maar waar is de troon van Oké. genade? Pero nós há tip. Maar we hebben een tip gekregen. Dus nós temos sumo sacerdote. Want we hebben een Hoge hoge priester. Juist. Agora, um sumo sacerdote normalmente é oficial. Waar is een hoge priester normaal gesproken? Denk é santuário, In het ok. heiligdom. Dus agora aí, nós também vamos back, nós agora Éxodo 25, versículo 8. Weet je nog Exodus 25 vers 8? Ela visa, Deus avisa Moisés para trazer santuário pe, Toen zei God tegen Mozes om een para heiligdom é por te maken. viva meio de seu pueblo. Zodat hij onder zijn volk kon wonen. Ok, dus agora aí, voor Jesus wordt sumo sacerdote. Dus Jezus is een hoge priester. Anterior, Deus avisa trazer santuário conforme o desenho, do local como ele vai mostrar. Conforme o desenho que Dus Deus. God zei om het na te maken volgens een bepaald ontwerp. Juist. Dus ja nos lusta como isso sende, que Jesus meseta de santuário. Dus onze lampen gaan branden dat Jezus in het heiligdom moet zijn. Dus é que conversar conosco através de santuário. Dus hij wil met ons in gesprek gaan door middel van het heiligdom. Juist. Laten we zo Hebreeën 10 orar. Laten we even kijken in Hebreeën 10 E versículo 19. en vers 19. Mas nós temos que vai cas que pensamento of me avisa que saber onde Jesus está. Want vandaag willen we naar huis gaan wetende waar Jezus is. Juist, mas nós que encontrar com ele, toch? Want we willen hem ontmoeten. Nós temos que casa com ele, We toch? willen met hem trouwen, toch? É bom. Dus 10:19. Ele visa pensar humano como que nós temos confiança para dentro o lugar santo. Eigenlijk na inglês se divisava santíssimo, ok? Dus para dentro o lugar santíssimo por meio de sangue de Jesus, ok? Dus onde Deus está guardando-nos por meio de sangue de Jesus? Waar wacht Jezus op ons door middel van het bloed? Ding el lugar santíssimo. In het heilige. Juist. Ok. Dus een woord para nós por compreender bom. Dus om het goed te begrijpen, Eu de bom para nós vai em Éxodo 25 mês. is het goed om naar Exodus 25 te gaan. Yes. Versículo 20. Vamos lá, Éxodo 20. 25. Yes. Eu aqui o rato que não, para nós lá onde Deus que topa nós. Zodat we kunnen zien waar God ons wilt ontmoeten. Sim, Éxodo 25, Exodus 25, versículo 22. vers 22. Het dice, e non lo mirioni cubo. For di rivaunda e propiciatorio for di meimedi e dos cherubinan, cutin ribe arca di testimonio, lo mi papia cubo toccante di tutto che mi deve donavo come mandamento pa e yunan di Israel. Ok? Dus, una die cherubinan Waar zijn die cherubs? e por cherubims. De twee engelen. Juist, e provisitore que tem mandamento, não verá? Então nós temos em lugar santíssimo. Juist, que Heilige de heilige. e Deus quer reunir com Moisés. En daar wilde God vergaderen met E Deus quer Mozes. reunir conosco. En ook met ons. Dus Deus quer conversar visando máximo picando de maneira escalada. Juist, lo me hacen en blanco maneira sneeuw. Não onda trove. Waar ook alweer? Den el lugar santíssimo. In het
heiligdom. Talvez você não está estudando el contexto de matrimonio aqui através do santuário. Daarom bestuderen we het hele context van het huwelijk door middel van het Juist. Heiligdom. heiligdom. Correcto. En teorie, Juan 4, versículo 6, nos tur conocele. Johannes 14, vers 6. Vers 13. Juist, we zullen bisa, a mí te camina en verdad y en vida. No ende no por, sino pa medio de mí. Juist, que me di, awor, única camina tavo. Waar is de weg nu? Del lugar santísimo, pero con nuestra cana dentro del lugar santísimo. En ¿No het so? Através de Jesús. Através de su sangre Door middel van precioso que la het derrama. heilige bloed dat hij voor ons heeft, Sorry. heeft geofferd. Yeah, sorry. Maar Luida, hermano, digo traducir. Ok. Ok, die hoor hermano, dus we saben. Kost mij tiki hot. Die digo. Dus goed. Ah? Ok. Dus através de sangue. Dus door middel van het bloed Nós por cana dentro del lugar santíssimo. kunnen wij het heiligdom betreden. Dus foi o começo do santuário. Dus vanaf het begin van het Na altar de sacrifício. altaar van de offer, Juist, e na sangue a bordo derramar. daar werd bloed vergoten. E a sangue wordt coedo conche. En het bloed werd in een kom opgevangen. E esse sacerdote a coe vai cone pecana vai lugar santido, de lugar. De priester nam het mee naar het heilige der heiligen. Juist, la passa com ele lava mano. Wij gingen voorbij de was. Sigue cana vai cone de lugar santo. Hij ging naar het heiligdom. E dentro tava de oficial. En daar vond de handeling plaats. E dia pa aia En na één de keer per dentro del jaar lugar santíssimo. Gingen ze naar het heilige der Então, heiligen. kiko da tuma lugar aí dentro. En wat vond daarin plaats? E tem reconciliação, pero promê perdão, digo tu lugar. Juist. Verzoening en vergeving. Juist, que mendi e tinko perdonanos promê, você le bisa bem lá que nos razonar. Dus hij moet ons eerst vergeven. Daarom zei hij, kom zodat we kunnen redeneren. E eu é para proclamar que ela reconciliar En conosco. nu kan hij Juist. zeggen dat hij met ons wilt verzoenen. Correto. Agora, nós somos como ser humano, Wij als mens zijn, hè? die hora nós te bruar, toch? Soms zijn we in de war, toch? Pues Jeremias 6:6 te bisa, ora você te parar num caminho. Want Jeremia 6:16 zegt, Pundra quate barriga ng antigo. Ja, ik caminho ng antigo. Oké, laten we bij de rato Jeremias 6:6. dat we naar Jeremia 6 vers 16 gaan. Nos tur conoce. Die kennen we allemaal. En nós também aqui que explica nos de boek de Jeremias. Dus we gaan kijken wat er ons wordt uitgelegd. Mas é bonito meu, aqui de visa. Is assim o Senhor de visa. Para na e caminha ng imira. Amor. Dus Jesus visa ami te caminha. Dus Jezus zei, ik ben de weg. Pero o ito Maar bisa ora wat para ni caminha nang. Als je op de wegen staat, Kaya mas yo pi caminho mesting. er zijn heel veel verschillende wegen. Pero tem caminho que nos pode llegar para razonar com Maar er is Jesus. één weg die we kunnen betreden om met God te Tá redeneren. caminho só tem para llegar ser que tata com a via de Er Jesus. is één weg om bij de Vader te komen en dat is door middel van Jezus. Pero nos problema tá que tem assim tanto caminho. Maar het probleem is dat er vele wegen zijn. Agora, Maar nu, Jesus te visa como que tem o caminho. Jezus zegt omdat er veel wegen E de zijn, puntra pe barriga nang antigo. Que nos digo assim? wat moeten we doen? Puntra. Vragen. Pa sombra te assim tanto como nos sata quava dingo que. Want er zijn zoveel opties dat je niet weet welke je moet kiezen. Até hora como puntra, ele mostrava para bo cana denje. En als je het aan hem vraagt, zal hij het laten zien, zodat je die moet Ora betreden. bonje, lo boya, descanso para bo alma. Als je hem vindt, vind je rust voor je ziel. Agora, provérbio antes 4 dias 2 te visa, Spreuken hoofdstuk 14, vers 12 zegt, tem caminho que te parse recht Er de is- vista de ele, er is een weg die recht lijkt in het aangezicht van de mens, pero su fin ta caminho de morto. maar het einde is van de dood. Ja, es que men, de outra palavra o, Met andere woorden, mi por mir caminho pa bom. ik kan een weg zien die goed lijkt. Of Ta de mi vista e caminho te parse bom. zo lijkt het voor mij, Pero su final porta caminho de morto. maar het einde kan een weg van dood Que zijn. me eure mi no por confiar in mi mes pensamento. Dus ik kan niet geloven op mijn eigen verstand. É, ele bisa maldicionar te strango ta confia de gente.
Vervloekt zijn de por mensen, correr confiança de gente, vervloekt zijn de mensen die hun vertrouwen in de mens e tá se gente na fortaleza. Wat is fortaleza? Juist. Oké. Ik weet niet meer wat de zin was. Sim. Nou, de visa, malicionato sangue de por confiança de gente. Vervloekt zijn de mensen die hun vertrouwen zetten in de mens, E quando se dirão, die gente su força. volgens hun kracht. Oké, Juist. dat ze van hun anderen hun kracht maken. Oké, dus e coração, Bijbel diz nos quem por conhecer. Het hart, wie kan het kennen volgens de Bijbel? Ja, isso é engañoso. Het hart is... Mas mire, dus, de outra palavra, Met nós andere te woorden, sentamos como nós hacia e perdão. wij zitten, hoe kunnen we nu die vergeving ontvangen? Nós não podemos confiar nos nem nos próprio coração. Want we kunnen niet ons eigen hart vertrouwen. Isso é engañoso. Want het liegt. Então, nós caminho que te parece bom. Het laat ons een weg zien die goed lijkt. Pero su fin te caminho de morto. Maar het einde is van de dood. Que melhor e nós temos ter ajudança. Dus dan hebben we hulp nodig. Passou nós aguardo separar. Want we zijn gescheiden. E Jesus está guardando-nos del lugar santíssimo. En Jezus wacht op ons in het heilige. der Pero nós não heiligen. miremos. Maar we zien hem niet. Ok, nós temos ter ajudança. We hebben hulp nodig. Quem pode ajudar-nos, quer dizer? Wie kan ons daarmee helpen? Quem pode ajudar-nos para encontrar o caminho aqui? Wie kan ons helpen om de weg te vinden? Lá nos que o rato diz Santiago 1:5. Jacobus 1:5. Mas nós precisamos ter de ajudança para chegar no lugar santíssimo. Want we hebben hulp nodig om het heilige der heiligen te Het vinden. visa, versículo 5, mas se qualquer de vós falta sabedoria, juist, la que pide Dios, que ne da dura naturalmente generosamente sin reproche, e essa que lo guardo duna na je. Ok, dus nós precisamos sabedoria para cada chega. Dus we hebben wijsheid nodig om het te betreden. Nós Te precisamos vinden. direção. We hebben richting nodig. Agora, nós precisamos agora porque Jesus avisa nos algo bem importante em Juan 16. Jezus zei iets heel belangrijks in Johannes 16. Ela permite nos algo. Hij heeft ons iets beloofd. Agora está guardando-nos del lugar santíssimo. Vergeet niet dat hij op ons wacht in het heilige der heiligen. Ok, we nos bij Wak versículo 5. Nu gaan we naar vers É de ma awor mi ta bai ser que sun kwa mandami. E ninguém de vosso nota puntrami, mi ta bai. Ok, dus Jesus ta bai, Dus Jezus gaat. não é nota puntreo nota bai. Niemand vraagt waar hij gaat. Paso nos nota mire bai tampoco. Want we zien hem ook niet gaan. De hechos na uno na mire ta bai dingen nubia nang. In Handelingen 1 zagen ze hem gaan in de wolken. E angela ni wak, no queda wak, paso ne me forma que la bai, assim na de bem. De engelen zeiden dat ze niet moesten blijven kijken, want de manier hoe hij zou gaan, zou hij ook weer terugkomen. Kasi Jesus di basanda puntrami uno mi ta bai, mi ta bai no se que tata. Dus Jezus vroeg niet, vraag me waar ik ga, want ik ga naar mijn vader. Ma ora, versículo 13, ku Vers 13. yes, ma ora ku espírito de verdade bem, lo guia vos en tu verdade, vosso lo no papia di su mes, ma tu lo que etende lo papia, e lo que tindi bem, lo revela na vosso. Que mendi, Espírito Santo, nos time seja para guiar-nos. Dus de Heilige Geest hebben we nodig om ons te leiden. Ta eso pomoesten-nos e caminho para chegar se que tata. Die kan ons alleen de weg laten zien om de Vader te benaderen. Juan 4:18. Johannes 14 vers 8. E di, Jesus avisa, Jezus zei, lo mi non laga vosso maniera huérfano, e avisa, lo mi bin cerca vosso. Que men de outra palavra, Jesus não te laga nos no so. dus Jezus laat ons niet alleen. E ta man de Espírito Santo. Hij stuurt de Heilige Geest. A de Espírito Santo wordt wij moesten nos e caminho. En de Heilige Geest zal ons de weg laten Wat zien. ready pe? Ben je er klaar voor? Isaías 30 versículo 20. Jesaja 30 vers 20. E nós vai lá com Espírito Santo de wij moesten nos e caminho. En we gaan kijken hoe de Heilige Geest ons de weg laat zien. Mas bonito mesmo, wa ko te pone. Kijk hoe hij het geeft. E te bisa, mas que Senhor aduna vosso pan de adversidade e água de aflição, e vos sinhador, não nos esconde su mês mais, mas boa não lo mira, vos sinhador. Versículo 21 de clave. Bo orelha lo tene palavra atrás de vos de bisa, e saquita e caminda cana denje, que ora com vos subira na mandrete, of na man robes.
Que mijn senhora doen aan ons een GPS. Heeft God ons een GPS gegeven? Juist, qualta é Espírito Santo. En dat is de Heilige Geest. Ete vai guiar nos unda pabai, Hij com pa Hij llegar. gaat ons de weg wijzen om er te komen. Por sombra Jesus está guardando riba nos den el lugar santíssimo. Want Jezus wacht op ons in het heilige der Por so heiligen. di kong, eke casa conos. Want hij wil met ons trouwen. Eke bira uno weg conos. Hij wil weer één zijn met ons. Pero no por bira un conos fuera del lugar santíssimo. Maar dat kan niet buiten het heiligdom. Da pessoas wak unet aguarda nos. Daarom moeten we kijken waar hij op ons wacht. De Hebreos 6, 19. In Hebreeën 6, vers 19. Ele diz, esperança aqui nos tem como anker die alma. Aqui nos tem ainda Wat hebben deze... esperança. Que é tá? Esperança segura e firme. Co adrenta traz de velo. Onde ela adrenta? Waar is het naar binnen gekomen? Traz de velo. Que como ele chama lugar traz de velo? Hoe heet de plek achter de... El lugar santíssimo. Juist. Então ele diz, Senhor, ei, caminha Jesus kende abai-nos dilante, adrenta para nós. Então que ela vira? Sumo sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedec. Que bij onda Jesus adrenta? Dus waar is Jezus naar binnen gegaan? Tras die velo. Wel? Juist. Oké, achter de val. Of wel. Antombra, ik denk het aan ons sumo sacerdote. En daar is er onze hoge priester. Que me ave nos tem esperança, de verdade? Dus we hebben een hoop vandaag. Is dat niet waar? Pastor Jesus está ideando, abogando para mi cubo. Want Jezus is daarin en hij vecht voor ons. Het wordt chamado het trono de gracia. Het wordt de troon van genade genoemd. Então Pablo te diz, nos pode acercar com confiança. En Paulus zegt dat we het kunnen benaderen met vertrouwen. Para sombra, Jesus a passa dentro cos, mes cos conosco. Want Jezus is door dezelfde dingen gegaan als E ons. por compadecer com nos debilidades. Hij weet hoe wij ons voelen. Para sombra, ela sofre tu cola, sinti lo qual a mi cubo de sinti. Hij heeft alles meegemaakt wat wij ook meemaken. Pero dentro se e no a peca. Maar met dat alles heeft hij niet gezondigd. Pensei, ave por compadecer com a mi cubo de debilidades. Wat is Daarom kan hij met ons meeleven. Juist, agora. A palavra de Deus diz no Salmo 77:3, na inglês, mas no papiamento, diz algo outro. Pero de versão inglesa diz bo caminho Deus está na onda. Den bo santuário. Ok? Dus é caminho de Deus. De weg van God. É caminho de Jesus aqui. De weg die Jezus heeft genomen. Através de santuário. Is door middel van het heiligdom. Juist, e den het aguarda a mim e avo. En daar wacht hij op ons. Wat de PC en mensagem aqui de santuário é de Daarom is deze suma boodschap importância. van het heiligdom heel belangrijk. Juist, agora. Nós acabamos de chegar no lugar santíssimo, de verdade? We zijn nu bij het heiligdom gekomen. Então, agora tem algo tem que suceder. En nu is er iets wat plaats moet vinden. So, primeiro que me vai ribe screen, mas nós vemos é parte importante ribe pantalla. Voordat we overgaan naar het scherm, Me mestre vai cubo de Levítico moet 23, ik met jullie in Leviticus hoofdstuk 23 gaan. versículo 27 e 28. Vers 27 en vers 28. Juist, so nós também vemos que Deus te verwacht. Oké, Want we gaan kijken wat God verwacht. sombra, como que vira conosco, Omdat hij één met ons wilt worden, e que para nos comportar de X maneira. wilt hij dat we ons op een bepaalde manier gedragen. Yes, versículo 27. Ele diz arriba exactamente e de 10 dias. 23, 27. Ok. Agora, ele diz, arriba exactamente de 10 dias, dia de 7 luna aqui, tá é dia de expiação. Essa aqui mesmo tem uma convocação santo para você. E você mesmo humilhar sua alma e apresentar uma ofrenda de candela na Senhor. 28. Tampouco você não marcasse nenhum trabalho riberia aqui para sombra de um dia de expiação. Para fazer expiação para você delante de Senhor, vosso Deus. Ok. Dus nós temos que estar bezig met algo. Dus we moeten iets doen. Mas nós estamos vivendo em dia antitípico de expiação. Want we leven in de dagen van verzoening.
Juist. Pa sombra di kong, wisyo akumisa. Wisyo kumisa. Want, wat is die is ook alweer? De gerechtigheid is begonnen. Juist. Awo, no stur saku feje sochi koreni kwater, wisyo akumisa. We weten allemaal dat gerechtigheid sinds 1844 is begonnen. Prome pa immortonan, Eerst voor de doden. inos no saki dia, pero pronto lo pasa pa e vivoran. We weten niet wanneer, maar wel binnenkort voor de levenden. Dus komen nos te bibando e ding e tempo e. Omdat we nu in die tijd leven. Pedro te bisa nos pa colmo, ku wisyo to kumisa na king prome. Zegt Petrus ook nog dat de Cas gerechtigheid de bij wie Dios. begint in het huis van God. Que men ku nos prome. Dus met ons als eerst. Ato te bisabu si e kumisa ku nos prome. En als het met ons begint, Kiko ta para pesnang impio. hoe is het dan voor de anderen? Que men está algo sumamente serio ta tomando lugar awe. Dus er vindt iets serieus plaats vandaag. E a pergunta tá se mi po fallecer também. En de vraag is, ik kan ook overlijden. Então tem que condição mi te morrer? Se En- te pergunta. En in welke conditie ga ik dan? Dat is de Mas o vraag. hobby bem nós guardando fecha salir den cielo. Want vaak wachten we op een datum die in de hemel Visando verschijnt. ata wisio de vivo na comisa. Zeggende, de gerecht... Het is beginnen, het juist. is begonnen. Correcto. Ato euri mi te curi drecha. En dan ga ik pas mijn leven Pero veranderen. porta laat. Que Maar tal het que kan laat comisa zijn. na bom number pro me? Wat als ik bij jouw naam begint? Confelo. Vervelend. Sobre a porta por lá e comisa na hermana Alva. Tu comisa Steve pro me. Susei. Ik kan Oh. ergens anders beginnen. Amo verwacht we comisa na Alva, después me com hermana Lenny. Ik verwacht Dus een we andere Kiko. volgorde. Ah? Después vai ser que Janine, después doble Bivani Jennifer, Quebani Chat, e até também me podrecha. Dus als de andere mensen voorgaan, dan heb ik nog tijd om te veranderen. Dat is Pero wat je e denkt. comisa na divo. Maar het kan ook bij jou Mo beginnen. podrecha ori? Kan je dan nog veranderen? Lo que está limpio te queda, y lo que está sushi te queda. Wat vies Juist. is, blijft vies. En wat schoon is, blijft schoon. Pese ora bon number passa, me se te escrevi tras Kiko. Wat moet er staan Pardon. als je naam er staat? Vergeven. Ok, dus, ito bisa versículo 27, pues aqui tem 27. convocação santo. Dit is een heilige Convocation. uitnodiging. Ok, agora. Heilige E uitnodiging. convocação santo aqui, of Deze meu heilige visa, uitnodiging, e gathering, e binimento junto aqui. of de bijeenkomst, Meneer se bini junto aqui, me seta santo. zoals we nu bijeenkomen, Ok, dus, e me seta santo, e etje que nós bini junto. het moet heilig zijn, het feit dat we samenkomen. E família que tá bini junto, me ser reunida em santidade. De familie die samenkomt moet bij elkaar komen in heiligheid. E casa não me se por reunir, tem ser culto. De huizen moeten samenkomen en wijding houden. Juist. Serviço santo junto. Een heilige dienst. Então, ele pensava, a parte de convocação santo, que mais nós temos assim? Wat Nós moeten me we se naast- humilhar We moeten ons nossa alma. Nós me se humilhar nossa alma. neerbuigend zijn. Wat importante também. Dat is heel belangrijk. Que men die orgulho me se guardo quitar. Trots moet verdwijnen. Ok? Pa sombra, nós temos afligir nossa alma, humilhar nossa alma, para só ter convocação santo no teu lugar. Ja, ga maar door. Ga maar door. Ok. Dus nós me se humilhar nossa alma. Dus we moeten onze ziel neerbuigend zijn. Juist. E apresentar uma ofrenda de candela ao Senhor. En een brandoffer voor God brengen. Que que nos vida na tapa Deus. Wat zijn onze levens voor God? Serviço contínuo. Is het niet een doorgaande dienst? Nos curva, not templo. Is het geen tempel? Caminho sacrifício, me se guarda tomar lugar diariamente. Waar de offers elke dag moeten plaatsvinden? Juist, que nós estamos mirando, segundo nós estamos vivendo em tempo final aqui. We leven nu in de laatste tijden. Nós me se humilhamos mes, todo dia. Não há assim, amanhã, não. Todo dia. We moeten ons elke dag kleineren, Nós me se de neerbuigen voor God. juist, Nederig zijn. We Juist. moeten elke dag nederig zijn. de convocação santo. In een heilige bijeenkomst. In een heilige Juist. bijeenkomst. Juist, apresentando uma ofrenda a Deus. Terwijl we een offer brengen tot God.
Oké? Então, ele sabe algo mais sobre importante também. En het zegt nog iets belangrijks. 28, caminha nós não merecemos fazer nenhum trabalho e dia aí. We moeten die dag ook niet werken. Agora, vou pôr me Steven, como está assim? Que é assim trabalho? Hoe moet ik dan niet werken? Acaso me deu que era assim literalmente de inteiro e tempo aqui? Moet ik letterlijk niet werken in deze tijd? Pero wak, é trabalho que estava pedindo aqui não. Waar het werk waar het hier over gaat. Of não visa para nós aplicar de nosso tempo Om het aqui. toe te passen in onze tijd. Nós temos que compreender que tudo o que está aqui está nos mente voor die het trabalho que está tomando lugar em cielo. We moeten begrijpen dat alles wat ons afleidt van het werk dat in de hemel plaatsvindt, Nós moeten evitar. dat we dat moeten vermijden. Daarom is het, por exemplo, Canto de Turcanto of Cantiga de Salomon, capítulo 1:6. Is dat Hooglied? Juist, ook Hooglied hoofdstuk 6, 1:6. hoofdstuk 1 vers 6. Juist, en dan is het wakje de bisenos den Canto of Cantiga de Salomon. Een wakje de bisenos, ik denk 1:6. En de bisa, no, oké, zie. No queda wak mi pa sombra mi te preto, pa sombra sola ki mami, e you hombra di mi mama tava de rabia kumi, nang asi mi cuidador di ekunuku di wendrijf. Maar mi no acquida mi mes kunuku di wendrijf. Dus kiko no sabira, Dus wat zijn we geworden? cuidador di ekunuku di wendrijf. Bewakers van wijngaarden. Pero kiko no sasi, Maar wat hebben wij gedaan? nos no acquida ekunuku di wendrijf. We hebben het niet verzorgd. Dus de andere palavra, nos estava de bezig com outra Dus coisa. met andere woorden waren we met andere dingen Nos a bezig. descuidar ekunuku di wendrijf. We hebben geen tijd besteed aan de E wijngaarden. onde ekunuku di wendrijf primeiro lugar tá. En waar is dat als eerste? E coração, Het hart. nos mente. Onze gedachten. Esse te primeiro kunuku. Dat is de eerste wijngaard. Camina Deus sembra su semilla. Waar God zijn zaadjes heeft Camina geplant. e tingo cresce de uma fruta. Waar het moet groeien en vruchten moet brengen. Dus na primeiro lugar, nós meses tá bezig com tudo isso aqui não. Dus als eerste moeten we met al deze dingen bezig zijn. Sim tá desviando com outra coisa. Zonder dat we afgeleid E raken. de contexto aí, nós não meses dá esse trabalho, dinge dia de expiação. En in die context moeten we geen werk doen. Porque nada que te quita nos mente. Niets wat ons afleidt. Agora me dá compreender, Maar ik door begrijp Jesus aparece dita tarde, dat het lijkt dat Jezus lang wegblijft. en door dit tempo passar, e dia de expiação dava um dia uiteindelijk, En wat, vroeger was het gewoon 1 dag. e para nós é mais que dia, En voor ons is het meer dan een dag. nós está bibando dinge tempo de vício, Want we leven in de tijd van... nós não sabe que dia é o vício final de um lugar, En we weten niet wanneer het laatste oordeel e plaatsvindt. se é assim que nós começa a biba descuidar. Daarom leven we een beetje Zie. verwarrd. Ja, nós começa a biba descuidar. We leven niet goed. Ok. Pero Deus moet nos ave, meu irmão, estimar. Maar God laat ons vandaag zien Que Deus eigenlijk realmente que bira dat conosco. hij goed... Wat wil hij? Bira conosco. Dat hij wil één met ons worden. E pensei, me da cura, vai como rápido de Mateus 6:6. En daarom ga ik snel naar Matthäus 6:6. Então te bisa, mas abo, ora botasse oração, vai de bocamber de maspading, e ora vocera e bo porta, hasi oração na botata que da den escondi. Dus na onda no stata da, Waar is onze vader? den escondi. In het donker. Na In het inglês de verborgene. bisabo den secreto. In het geheim. Que men die inang Deus que topa com nós den escondi. Daar wil God ons Den ontmoeten. secreto. In het donker, in het geheim. Den lugar santíssimo. In het heiligdom. En toen inang la bisa no stata kuta na onda, En daar is... den cielo. But mira, com interscritura te draai rondom je santuario. Zie je hoe het hele geschrift zich... het E heiligdom não tá outro. gaat? Het is niet anders. Então, segundo estava de estudio tema nang aqui, mira gewoon turcos te santuario. Não tá outro. Ik zag alleen het heiligdom toen ik dit studeerde. Ela começou foi Eden, camina mestra mata e prome animal. Het begon in Eden waar ze de eerste dier moesten doden. Hermano, vai dizer Adam estava te prome
priester, promê como mata e bestia. Zuster, wij zeggen dat Adam de eerste priester was die het beest moest E doden. ginanang padilante, nossa conhece sacrifício. En vanaf daar hebben we kennis gemaakt met offering. Teco Jesus sabini como el lam chico te quita pecado im mundo. Zelfs dat Jezus is gekomen als het lam die de zonde Ela wegneemt. bire e ofrenda di pecado nos. Hij is het offer voor de zonde van Ela ons geworden. driente santuario, no com sangue di Hij bestia, is het heiligdom ingegaan, niet met bloed van dieren, sino com o meu maar sangue. met zijn eigen bloed. E awe e sangue ete waro derramar cada vez de novo para mi cubo. En dat bloed wordt steeds opnieuw voor ons gebruikt. Traz de nos number. Achter onze naam. Dizendo que tata ma comprei com mi sangue precioso. Zeggen, vader, ik heb deze persoon gekocht met mijn Comprei caro no seu guardo comprar. met een dure prijs zijn wij gekocht. Mas mira quando valor você tem awe. Zie je hoeveel waarde je hebt vandaag? Que Jesus está capaz de derramar seu sangue para salvar mi cubo. Dat Jezus zijn bloed heeft vergoten om jou en mij te verlossen. E as pessoas gente pa gente que sabe de valor. Want voor mensen heb je misschien geen waarde. Pero para Deus, Maar voor God você tem todo valor do mundo. heb je alle waarde van de wereld. Você deve saber se tem gente que mestra muri. Wat hij zegt, als er één persoon was waarvoor hij Lola moest muri, doden, was hij ervoor gestorven. Kan se tava ta avolo la muri pa você. Dus als jij het was, zou hij alleen voor jou sterven. Assim na tanto valor é ser humano tem para Deus. Zoveel waarde heeft de mensheid voor God. Para ganhar me sabe pronto. Maar laat ik je zeggen, spoedig Lo stop de intercedência. zal hij stoppen met bemiddelen. Passou mas tem caminho de santuário que o sumo sacerdote estava de salibek. Want er was een plek in het heiligdom waar de hoge priester wegging. Juist, estava de salibe bendicionar o pueblo. Hij ging weg om het volk te zegenen. Que me o sumo sacerdote não estava tam mais de lugar santíssimo. Dus de hoge priester was niet meer in het heilige der Que me heiligen. trabalho a stop. Dus het werk is gestopt. Dus zie je stop. Wat? Zie je stop. Als het stopt E turgende que su pecado não worden confessar abandonar. en de zonden nog niet zijn achtergelaten, E pecata queda ribanan. dan blijft de zonde op hun. Dus zie dingen é santuário antigo. Dus in de, Terrenal. Mes é sumo sacerdote ta sali. vroeger ging de heilige priester zelfs weg. Danificar com Jesus também tem dia que tem que sali. Dus dat betekent ook dat er een Mire? dag zal komen dat Jezus weg zal A gaan. teoria palavra na de Revelação 22 te cumprir. En dan zijn de woorden van Openbaring 22 Juist, que te vervuld. visa nós? Zegt het ons? Juist. Jesus de sushi. Versículo 18. Schone blijven schoon en de wiezen blijven vies. Na mi toch 10, mas ela bisa, no sei a palavra na dia profeta dia buki aqui, pa sombra e tempo ta cerca, no sei. Sì. Pero eta bisa, Jesus, laga e sungo te inusto o, sigue as injusticia, e laga e sungo te impuro, queda impuro, e laga e sungo te justo, sigue as justicia, e laga e sungo te santo, sigue te resume santo. Diz 2. Vers 12. Mira, mi está bem pronto e mira compensa ta kumi para donar cada gente segundo o que ela assim. Ok? Que me é sumo sacerdote também sali foi de lugar santíssimo. Dus de hoge priester gaat het heilige der heiligen verlaten. Mescos que la drinta Net zoals hij Eta vertrekt, sali. gaat hij ook weer weg. so di com, Want ta daarom? entrada ting, Er is één ingang ta salida ting. en er is één uitgang. Que me é sumo sacerdote não pode disperser ding, e tingo salibek. Dus hij kan niet verdwijnen, hij moet Que me eruit gaan. Jesus também salibek. Dus Jezus gaat ook eruit. Manela drinta. Op dezelfde manier waar hij was. Pero ora sali. Maar als hij gaat, Esta sale com sua recompensa. Esta sale com sua gaat recompensa. hij met zijn beloning. Juist. Agora. Pero Jesus ora sale. Maar wanneer Jezus weggaat, Mas agora bom, Juan 4 de bisa mita vai e preparar lugar para você. want Johannes 14 zegt, ik ga en maak plaatsen voor u klaar. Para caminhar a mita, Voor waar ik ben, você também portar. jullie ook kunnen zijn. E caminha mita, na casa de mitata, En in het huis van mijn vader tem hopi lugar de viva. zijn er vele plaatsen om te wonen. E se não estava da sina, En als het niet zo was, lomino avisa você. had ik het jullie niet gezegd. Que me ore tanto que Jesus está haciendo sua preparação. Dus gedurende dat Jezus zijn Que gebruikt die voorbereiding quasi. doet, wat moet hij Preparar. dan doen? Zich voorbereiden, Humilhar. zich vernederen, No tra, de sentido niet de, werken, no laga nada desviar e trabalho. met betrekking tot niet afleiden van het werk wat gedaan moet worden. Ok, teniendo e convocação santo. Ok? Dat is goed.
Holy Convocation. bijeenkomst. Bijeenkomst, juist. Bijeenkomst van Heilige Oude. Reunion. De Juist. vergadering. Juist. Convocation, daar horen we de binihunto. Gathering. Oké? Agora, vamos lá que bonita de como sombra. Tanto Jesus dat ze je bruid met zitten preparando. Terwijl Jezus iets dat doet, moet de bruid zich voorbereiden. Então, wá que bonita de coisa. En kijk naar het mooie van dit. Versículo 25 de contexto de matrimônio. Vers 25 in de context van huwelijk. De Efésios 5. Van Efésios 5. Efesiërs 5. Juist, wá que o. Esposo não estima bo seu esposo. Não, lá em 24. Laat ik naar 24 gaan. Mas mescosco igreja da sumisso na Cristo. Et visa assim também esposo na mesa da sumisso na esposo dentro cos. Esposo não estima bo sua esposa. Mescosco Cristo também estima a igreja ia entregar su mespe. Pa waka wo pa kiko, kung pa lo que le entregar su mes no. Et visa pa e santifique, después de a purifique, pa meio de kiko, lavamento de agua, com palavra, pa e agora, este Jesus, presentar su mes, e iglesia a mi cubo. Mire, e congregação, a mi cubo, e congregação santo. Ok? Ok. Het de Heer het visa. En dan zegt het. Oké. Oké. Simman. No, let me back. Pa e presentando su mes e iglesia de tour su gloria. Sin mancha, ni ploi, ni nada parecido. Ma pa e porta santo y sin culpa. Ahora. Maar nu, Que mendi tudo lo qual Jesus que hace. alles wat Jezus wil doen, Para nós escutar sua esposa, nós da sua esposa, is voor ons. Wij zijn zijn vrouw. qual da sua igreja. Wat zijn kerk is. E que presente diante sua tata, Hij wil het brengen bij zijn vader. ok? Sem mancha, sem ploi, sem nada parecido, Volmaakt, zonder vlek of de rimpel. tour sua glória, Heilig. In alle... Juist. In alle então espo, waar que ele vai screen, waar que de cana vai que sua esposa, kijk que maar op het tope, scherm hoe die daar bij zijn vrouw gaat. Of então sua tata, que presente visa tata, hij wil zeggen, wat vader, bruid bonita kijk aqui. deze mooie bruid. Adore tata, wat que bruid, het mira, justiça de Cristo dentro. En als hij naar de bruid kijkt, ziet hij de... Apesar que bruid a peca, Ondanks dat de bruid heeft gezonden, apesar que bruid a caída em apostasia, ondanks dat de bruid is gevallen in... Wat is apostasie? apostasia, juist. Ela cai dentro, pero Cristo a woord dan denk te bezig com ne, dingen lugar santíssimo, tra com ne, Maar Christus nu die daarmee bezig is, passeia werken met dingen haar vrouw, potje, como potje de clay, we vervormen als een este potter, alfarero, want hij is de pottenbakker. formando su carácter. Hij haar karakter aan Então, het vormen. ora que bisa, worme igreja tem mi caráter. En dan zegt hij, nu heeft mijn kerk A mijn wo mi karakter. por wak elei, mi lei, wak mi iglesia. Nu kan ik naar mijn wet kijken en naar mijn A kerk wo mi, kijken. juist, a wo mi por mira que dan parce, te igual. Hij ziet dat het gelijk is. Het woord tata, wo mi te klappen bim busque. Dan zegt hij, vader, nu ben ik klaar om het op te halen. Juist, boa com bonita e obra de Deus está de lugar santíssimo. Kijk hoe mooi het werk van God is in het Pero heiligdom. Jesus no que bimpa loco. Maar Jezus wil niet voor niks komen. Você saco ore bimpa loco e bruid no po baikune. Want als hij zomaar komt, weet hij dat de bruid niet Anto mee pa kan gaan. colmo estima su esposa. En hij houdt ook nog van E tu zijn vrouw. bisabo ela entregar su vida pe. Hij heeft zijn leven voor haar gegeven. Ela muri pe esposa ei. Hij is doodgegaan voor die E vrouw. mane Adama bisa sakita carne mi carne. Zoals Wes Zoals Adam zei, dit is vlees van mijn vlees en e bloed van sakita mijn bloed. esposa com ta paz com Cristo. Dit is de vrouw die met Jezus past. Sua igreja. Zijn kerk. Você deve saber, é dia de matrimônio, um dia que sempre tem de emoção. Daarom is een Tem de bruiloft emoção. een dag vol met emoties. Juist, gozo e amor. Vreugde en liefde. Tu rende tá contento. Iedereen is blij. Tanto é homem como é mulher. Zowel de man als de vrouw. Você diz com é dia é publicamente não te vai declarar
kunanta di otro. Want op die dag zullen ze publiekelijk laten zien dat ze van Dus elkaar zijn. quizás a mi kubo no tava de sa kunanda wa de vrij. Want misschien wisten wij niet dat ze in een relatie Pero ora que waren. invitación a llega sinos di wanta. Maar toen de uitnodiging kwam, zeiden we, wacht eens even. Iglesia cui Cristo. De kerk en Christus. Steven Kusandra. Steven en Sandra. Awon na bij casa. Nu gaan ze trouwen. Que mendi awo e costa bij bire comes Dus mes. nu gaat het echt Pues so worden. prometa gewoon een palabra. Want eerst was het een woord. Dan portava de vrij. Ze konden gewoon een relatie hebben. E verkering dan por hebben. aqui vrede ko trende. Ze konden ook iemand anders vinden. Pero costa serio na declarar que não tá de outro para sempre. Maar nu is het serieus. Want ze Te hebben ora gezegd dat ze van morto elkaar zijn separar. totdat de dood hun scheidt. Então pensei é assunto aqui mesmo tu me lugar. En om deze reden moet dit plaatsvinden. A pensei Juan 3:29 wakon Juan te mirando assunto aqui. Daarom in Johannes 3 vers E di wak 29. é sunco tinha bruid ta e bruidegom. Degene die de bruid heeft is de Maar é bruidegom. amigo die e bruidegom Maar de vriend van de bruidegom, que te para cerca e te atende. die dichtbij staat en Que dá luistert, assim? wat É te doet hij? regocijar. Hij wordt blij. Grandemente. Ja, hij wordt erg blij. Para motivo die e bos die e bruidegom, die Cristo. Om de reden van de stem van Christus. Assina e gozo aqui de mim, aqui da cumprir. Zo is de vreugde Het quero cumprir, accomplish. Juist. Juist. vervuld. Vervuld, Volbracht, juist. volbracht. Tremendo. Assim na verdade. Ja, Juist. ja, ja. Que men die king te bruid? Dus wie is de bruid? Cristo. Christus. Então lá com Isaías 61 dias te visa. Kijk wat Lomi Jesaja 61 dias. 61:10 Juist. zegt. Lo me goza grandemente del Señor e te visa. Mi alma lo regocija de mi Dios. Então te visa pa sombra ele visam vistimico e vistinan di salvación. Que men die e bruid su vesti bonita blanco te vesti di kiko salvación. Então te visa ella lo rami den e mantel di justicia. Wake? E mantel e cola, de representa kiko e justicia di Dios. Dus e vesti di salvación, Dus de kleding van verlossing, e mantel di justicia, een mantel van gerechtigheid, Cristo su iglesia, Christus een kerk, Jesus come bruid, Jezus als de bruid t'adorna e cabeça com corona. en een kroon op de hoofd. E maneira bruid t'adorna su mes, Zoals com een su bruid prenderan. zichzelf versiert met haar Até sieraden. mesmo esse eerste sigi conta. En zo gaat Jesaja Maar verder. sombra maneira jonge man te casa com virgem. Zoals een man met een maagdvrouw. Assina boiu homem aan lo casa cubo. Zo zullen jouw kinderen met E maneira bruidegom tem gozo de su bruid. Assina bo Deus lo tem gozo em bo. Que me wak, nós estamos mirando Bijbel tá inteiramente enquanto de matrimônio de Bijbel gaat helemaal over het huwelijk. e inteiramente enquanto de santuário. En ook helemaal over het heiligdom. Você corrabo Mateus 22, Mateus 25 e invitação aan coasali. Matthäus 22 en Matthäus 20. Pa e Matthäus fiesta de 25 casamento. zijn de uitnodigingen van het feest van de bruiloft. Juist. Então Juan mira e Jerusalem te ba maneira bruid dorna para su esposo. En Johannes heeft gezien hoe het nieuwe Jeruzalem neerdaalde als een bruid versierd voor zijn vrouw. Kota e Ciudad Santo, Want de Jerusalem heilige stad Novo. is het nieuwe Jeruzalem. Wake de bisa, pensei homem lo abandona su tata. Efezes 5:31. A Jesus e não abandona su tata. Heeft Jezus niet zijn vader verlaten? Filipenses capítulo 2, versículo 6 en adelante. Filippenzen hoofdstuk 2 vers E 6. di e não considerar su mes como igual com Deus. Pero sino ele abandona su gloria virando un servidor. Mire, ato ela vai e devi sabo, ela vira, ela humilha su mes, te hasta na un cruz, morto na un cruz. Que me abandona su tata. Dus hij heeft zijn vader verlaten. Pa e único su esposo com sua iglesia. Om samen één te worden met zijn vrouw, wat de kerk is. E agora também hiva su esposo back cerca su tata. En nu gaat hij zijn vrouw terugbrengen naar zijn vader. Pensei ela se oração de Juan 17. Daarom heeft hij een gebed gedaan in Pa Johannes único 17. sua esposa, pa nan dos lo vira, uno es un carne. Om één te worden met zijn vrouw. Pensei de bisabo, 1 Coríntios 6, 17. Maar 1 Corinthians 6. Mas é sunco uniso mesmo Senhor. Ba que bo?
ta un spirito cune. Ma mire, agora. Que forma Jesus também único alguém de awe? Op welke vorm gaat Jezus zich, worst Jezus samen met één persoon? Por meio de bautismo. Door middel van de doop. Wake? Zie je So we het? por a bisa como te Jesus. Want je kan zeggen dat je Jezus We por a volgt. bisa como te frei Charlie. Je kan zeggen dat je verkering hebt met Charlie. Pero tanto como no casa com Charlie. Maar zolang je niet trouwt met Charlie, Não rende no saco wat di Charlie. weet niemand dat je van Charlie bent. Que mendi e voto meste tuma lugar. Dus de stem moet plaatsvinden. Passei de Marcos 16 de Bissabo. Daarom in Marcus 16, E vers 16, sunco quere e bautizar lo te salvar. degene die gelooft en doopt is verlost. Ma e sunco no quere ya acaba te condenar. Maar degene die niet gelooft is al. Então e Juan quer trova Jesus. Juan quer trova Jesus. Juan, Johannes, Johannes. quer trova Jesus. Doe hij stroom bij Jezus? Sim. Johannes die Jezus wilde storen. Yes. Pero Jesus avisa tem aqui, la que vai assim, o dia forma aqui te cumpre com tu justiça. Que men Jesus vai bautizar? Dus die Sim. Até inana ele começar seu ministério. Você awe, Dus vandaar, através do bautismo, door middel van de doop, Jesus que une back moet conosco. Jezus één worden met ons. Pero te pensemos em mandamento aqui número 7 te conta para nós. Daarom geldt deze wet nummer 7 voor ons. Yes. No come de adultério. Pleeg geen overspel. Nós também não andávamos bem. We gaan zo afronden. Mas sombra, nós temos que compreender que o ac, Wat we moeten begrijpen, tanto entre esposo e esposa literal, tussen man en vrouw letterlijk, of entre nós com Cristo, of tussen ons en Christus, nós temos que o ac para adultério no toma lugar. moeten we ervoor zorgen dat overspel geen plaats Porque vindt. Deus não pode viver que separação, então causa dolor. Want God kan niet met die scheiding leven. Tanto colasse para depois separação, não. Zoveel dingen die hij heeft gedaan om vervolgens te scheiden, nee. Compreender essa que é a mente, meu irmão, estima. Begrijp dit nu. El ladrão que ele vem para assim. De dief is gekomen voor Horta, om te, mata, destruir. om te Que men niet aaien, want ik keer erbij zien dat wak abo com Jesus. Denk in união, hè? Denk je dat de dief ze rustig zal kijken naar jou en Jezus in Passo jullie é unie? saco se você com Deus, significa que você vai salvar. Want hij weet dat als je één bent met God, dat je zal Que men verlossen. niet aaien, wak het kwe coração dele. Kijk hoe hij het hart vasthoudt. Het is een wak nan goza tira flor com cor e cabelo outro. Hij zegt, kijk hoe ze het leuk hebben. Hã? Dama ta hare cavalheiro tussen 32 gente nan voor. De dame lacht en de man heeft alle 32 tanden naar Pero buiten. ja cabe te wak het is een wak kom met te bij separar nan veel outro. Hij plant al hoe hij ze wil scheiden van elkaar. Ja, is que men niet kilasi com Jesus, or Jesus acabe bautizar. Want wat heeft hij met Jezus gedaan toen Jezus En net busca was mo die gedoopt? separar for die tata. Had hij er niet voor gezorgd om hem te En scheiden van zijn bingo vader? 3 tinta chong ribaje. Was er niet met drie 3 verleidingen Zie. gesproken? En wie zegt si wat de Judy Dios hace piedra aqui birapang? Zei je niet, als je zo van God bent, maak van deze steen brood? Als si wat de Dios tira bo corpo foi de barranca aqui, seguramente lo é salvado. Of spring van dit gebouw omdat hij je zal Lo é escapado. Juist. Então die 3 digo ne wakte ne que eigenlijk met een abo turco si badora mi mestam. Hij zei ook dat ik hem alles zal geven als je mij aanbidt. Pero Jesus que da fiel na su tata. Maar Jezus was trouw aan zijn vader. Ele se di ami imitata ta uno. Hij zei, mijn vader en ik zijn één. Ik en mijn vader zijn één, juist. En toen we in Matthäus 9:6, lo que Dios ha unido, lo ha gente separar. Wat God samenvoegt, laat niemand het scheiden. Que men die awe nos ting un enemigo. Dus we hebben een vijand. En tu enemigo aqui te wak e pareja. En deze vijand kijkt naar het koppel. E te wak ami com Cristo, abo com Hij Cristo. kijkt naar mij en Christus, jij en Christus. Mas ora nos sabe se Cristo te gozo da ting den cielo, Want wanneer te bisa. wanneer we Christus accepteren, is er vreugde in de hemel. Eigenlijk é gozo ta un pecador arrepenti. Want een zondaar heeft zich bekeerd. Dat é pecador arrepenti te confirmar su pacto por meio de bautismo. En de zondaar bevestigt zijn pak door middel van de doop. Que me é gozo não te de bautismo, sino pro me, ora que ele arrepenti. Dus de vreugde was niet bij de doop, maar voor
toen de zondaar zich bekeerde. En toen de bautismo nos celebra. En, E lo qual kuwa tumaloga. en bij de doop vieren we wat er heeft En plaatsgevonden. toen diablo is een wak naar bij. Contento, we naar bij Maria hoeven, no? En de duivel zegt, oh, ze zijn blij, vandaag gaan ze naar Maria hoeven. Hè? Contento, naar bij badeawa, nee, na se un tiki caliente. Ze gaan gezellig in Oké. het water is een beetje warm. Brother Andrew, kente un tiki, pan een badeawa, douche, lauw. Andrew heeft het opgewarmd zodat ze in warm water kunnen gaan, lauw water, ja. Pero pro me Pedro 5 estamos nos meses alerta y sobrio. Maar 1 Petrus 5 zegt dat we alert en oplettend moeten zijn. So después que vou comer bautizada, vou, mire que tá com cruel de bij bing. Want na je doop komen er moeilijke dingen. Juist, en de waken de wawa, diablo de wawa. Kijk hoe de duivel naar je kijkt. Emu we aqui não tá casar. Eta casar com Cristo. Deze vrouw is getrouwd met Christus. Eta casar que homem também queria. Maar ze is ook getrouwd met die man daar. Pero inimigo bin studiar, e lá me waku me boy Maar de chance. vijand komt even studeren om te kijken of hij een kans kan krijgen. Emu we eta wak su casar we potreat. De Wake vrouw, gai que bin wake. de vrouw kijkt naar haar man, maar kijk hoe de guy naar haar kijkt. Juist, de wakelo we was su cara die smile. Kijk ook het gezicht met een glimlach. Ah, dat bin lief. Hij is lief gekomen. Ora diablo te bin, eta bin lief. Wanneer de duivel komt, komt hij lief. En de winkel kaatje kurabo no. Hij komt niet met horens en staart. Eta wak, eta buso mo di gana wa confiança. Hij kijkt om je vertrouwen te winnen. Pero wak, ta cabe conocer Cristo. Maar je hebt Jezus net leren kennen. Ok, então o inimigo te começa a dialogar com você. En de vijand begint in gesprek met jou te raken. So wa, é que gana wa confiança. Want hij wil je vertrouwen winnen. Ok, pero bota mulher casar. Maar je bent een getrouwde vrouw. Que mexiva te conversar com outro ende. Waarom ben je in gesprek met iemand anders? Então wak, tem luz em que men ita noite. Er is een lamp aan, dus het is donker. Het Que is mexiva avond. de noite com outro ende. Waarom ben je in de avond met iemand Pero anders? inimigo da wak da wak. Maar de vijand kijkt hoe die kijkt. É saque mulher te casar. Hij weet dat die vrouw getrouwd is. Pero em 5 dias que te casar. Maar het boeit hem niet dat hij getrouwd is. Ela capta sua atenção. Hij heeft haar aandacht getrokken. Ela mira que tem codendia que põe toch in. En hij ziet dat er iets in haar is waar hij toch kan winnen. A mulher te uitoefen certo corpo zo casar zo casando com mulher. En de vrouw doet een paar dingen op haar man, maar die begrijpt. Mas soma é saque aí né com codensumente. Want de vijand heeft haar gevuld met iets in haar gedachten. Ela começa a baixo só. En ze ging alleen weg. Zo casada dormir. En haar man slaapt nog. Ela vai cana. Ze ging lopen. Quem tá topé? Wie komt ze tegen? É uma muchiqui. De É uma muchiqui, de kleine jongen. die kleine jongen. Até aqui. Een kleine jongen aqui. Maar deze kleine jongen Eta busca mori defender. probeert haar te verdedigen. Assim maneira te kerpe. Doet alsof hij voor haar geeft. Assim na diabo da, seta assim maneira estimabo. Zo doet de duivel. Hij doet alsof hij van je houdt. Camina nyora so in kebo. Terwijl hij je nooit wil. Ta que é que para você separar voor Jesus. Hij wil zich gewoon van God scheiden. Pero ta capta wat atenção. Maar hij krijgt wel je aandacht. So é que para querer ku etei pavo. Want hij wil dat je denkt dat hij er voor je Abo is. base aí. Maar en nu ben je Ta jarig. parse com Jesus no botar se oração da paz Jesus não onde está a oração. Je bidt, maar het lijkt alsof Jezus je gebeden niet beantwoordt. Ta parse com Jesus a lubida mesmo petição de oração. Het lijkt dat Jezus je gebedsverzoek heeft vergeten. Diabo se atrás um flor bau. Maar de duivel heeft wel een bloemetje voor je gebracht. Voor te querer com Jesus. Je denkt dat het Jezus So is, base oração. want je hebt gebeden. Pero lo gata diablo. Maar blijkbaar is het de duivel. Se casado diz, Jesus sei, mas lubida me com minha esposa assim aí. En de man zegt, oh jee, ik ben vergeten dat ze jarig was. Tem momento vem bote flor aqui não. En de vrouw zet die de bloemen Abo daar. saco balubida. Je weet dat je het bent vergeten. Hã? Wake, momento descontento. Kijk hoe die kijkt. Ja, vamos te triste. De man is verdrietig. Ok? Pero que tu vai lá com o diabo te seguir galecos. Maar kijk hoe de duivel haar steeds dingen als Então cadeau se geeft. nela com Jesus, Deed hij dat niet met se Jezus? vou adorar me, lo me dinavo tu recos na aqui. Als je mij aanbidt, zal ik je al deze dingen geven. Basta vou adorar me. Zolang je mij maar aanbidt. Dus het die bande mo weer dingen avião, so casam por aí. Hij brengt de vrouw in een vliegtuig, maar Zo die was man ook kan al het zei. niet. Want kijk, de De man, jeans is een man het. hij heeft jeans van zeeman. En põe que de avião. Hij kan haar niet in een vliegtuig zetten. Pero sabe que se tem B de avião, private jet. Maar hij kan haar wel in een private jet Juist. brengen. Ah, was o da subate trala lá gatre. Kijk naar zijn Vai comer ice cream com ele. blazer. Ah, tá waka te Hij gaat comer. met haar eten, kijk hoe ze eet. Het een tenen zo lip. Hij zet het op haar lip. Waka te baile com ele. Kijk hoe hij met haar danst. Dá um kelki com ele. Even een drankje. A outra corre com ele, ding auto caro. En nu rijdt hij met haar in een dure auto. Shop com ele. Shop met haar. H&M. H&M.
Waar ke auto door Ferrari. Kijk, de auto Ferrari. Sua esposa não pode doen koi. Haar man kan haar die dingen niet Eigen geven. sua esposa pode doen milhocos. Maar haar man kan haar een beter ding geven wat het eeuwig leven is. Maar mire, Zie je het? e wak na onde da baby finalmente. En kijk waar hij haar op het einde brengt. Dem bar. In de bar. Assim fuma. Ze maakt hem. Revelação hij de maakt haar dronken. 7. Openbaring Borrachi de 17. binha. Wake? Wake mulher bonita. Ei, wako la para, wazukare. Kijk hoe de vrouw nu is geworden. Kijk naar haar gezicht. Depois que ela cabenhe. En nadat hij heeft Que gekregen. di que estime. En dat Que hij van ela haar bisa que te zogenaamd houdt. protege. En zei dat hij haar A zogenaamd outra zou batia. beschermen. En nu slaat hij haar. Mire, wazukare. Kijk haar gezicht. Trumi dingen badkuip. Ze slaapt in de badkuip. Então, al final, En op het einde ela peguei com uma lesa dan. heeft hij haar ook een ziekte E gegeven. men die ave nos te mire, inimigo nunca nota chance conosco, meu irmão. Dus vandaag zien we dat de duivel geen grapjes meer Você opmaakt. nunca permitir essa que passa conosco. Daarom moet je dit nooit toestaan dat dit met je Depois que gebeurt. o absenta Jesus, queda único Jesus. Nadat je Jezus hebt geaccepteerd, blijf E één met nós, Jezus. com a casa com Jesus, cava. En wij die al met Jezus zijn getrouwd, Com a falha com Jesus. die hebben gefaald met Jezus, Sim, nossa falha com ele. het ging niet goed. Está guardando-nos do lugar santíssimo. Hij wacht op ons in het heilig. Ainda tem perdão. Er is nog steeds vergeving. Ainda é por único nós. Hij kan nog steeds één worden met ons. Não larga inimigos separar-nos voor de Deus. Laten wij ons niet scheiden van God. E ora Jesus conteste. En toen had God geantwoord Vai voor die aquinan Satanás. in Matthäus 14. Mijn nome sterbo op trabalho de riba sábado. Mijn nome sterbo op trabalho riba sábado. Aunque vou te pagar me double. Ondanks dat je me dubbel betaalt. Aunque vou subir mijn salaris. Ondanks dat je mijn salaris hebt verhoogd. Me que queda fiel na Jesus. Ik wil trouw blijven aan Jezus. Então de com ora que o vício terminar e Jesus sair. Want wanneer het oordeel klaar is en Jezus naar Eu buiten te komt. pensava em Juan 5, é tata mesmo não te busca, senão é passa o vício para eu. Até mesmo eu En hetzelfde kind. com amor para nós em verdade. voor ons is Este als zonde. sungo também para, al final, teta me buscar me. Hij komt ons ophalen. E você é capaz, ave me dia para bisa, me coco Jesus, vai for de aqui não Satanás. Ben je in staat om net als Jezus te zeggen, ga weg van hier Satan? Para sombra da paras que vi adorar Senhor, bo Deus so e servir eso. Want er staat geschreven, loof alleen God. Se ave você capaz de bisa sei. Als je vandaag in staat bent om dat te zeggen, Diabo tá nieta hui baila gabo. dan zal de duivel weggaan. Pensei de visão for de leu aí Senhor aparecendo de visando. In de verte was Jezus, Me estimava com amor eterno, Jeremias 31:3. Jeremia 31:3. Pensei com misericórdia me alabo. Ok? Me alabo. Deus seu amor tá real para nós, meu irmão. De liefde van Jezus is echt voor ons. Dan tem que praise-team te preparar e especial também tu lugar. Terwijl de praise-team en de special zich klaarmaken, Nós também preparando os corações. gaan we onze Ave harten Maria. klaarmaken deze middag. Pensei Deus está verwacht nos ave. Daarom verwacht God ons vandaag. E até aí nos atenção para 1 Coríntios En hij 3. brengt onze aandacht als eerste naar 1 E Korinthe. até bisa para nos lezen o capítulo aqui tur dia. Hij zegt ons om dit hoofdstuk elke dag te lezen. Pa sombra capítulo aqui Want dit hoofdstuk tá les de amor para is conosco. een les van liefde voor ons. Mostrando Deus seu amor para Het conosco. laat God zijn liefde voor ons zien. E pensei, En daarom nós temos vandaag, pisa, Senhor, creia de nós coração limpo, daarom oh Deus. vraag tegen God zeggen om een nieuw en schoon hart in E ons te põe espírito recto de mim. Daqui Deus te visa. om een rechtvaardige geest in mij te zetten. E que te visa nos ave. En wat zegt hij ons vandaag? Miu dunami bo coração. Mijn kind, geef me jouw hart. E laga bo woa tin delícia de mi caminhando. Pensei ave. Daarom vandaag E dos nan lobira uno. zullen de twee één worden. E ave bo que vira com Jesus. Wil je vandaag één worden met Jezus? Porque toma uma decisão ave para único Jesus, se não é único de ainda, Neem je de keuze vandaag om één te worden met Jezus als je die nog niet hebt genomen. através de água nan de bautismo, Door middel van het water van de doop.
Y nos tiene un román awe que te ve canta un cantica bonita. Er is een zuster die nu een mooi lied voor ons zal zingen. Pues la nos pone tour atención y la nos mienten en enfocar. Laten we daarom onze aandacht hier aan geven. Salem tiki back wanneer de pauze. Sí. Yes. Pauze. Yes, salem back. Yes. Oké. Dus awe, die een persoon awe, kuk de bisa, Señor, mi que hace y entrega aquí. Is er iemand vandaag die wil Si zeggen, bueno así Jezus, ainda, ik wil me tot u geven als je Mee dat nog niet medinos. hebt gedaan? Onder ons. bueno absida Jesus ainda para meio de bautismo. Heb je Jezus nog niet geaccepteerd door middel van de doop? Dan tenho e cantica te worden tocar e hermana também canta. Terwijl het lied wordt gespeeld en de zuster zingt. Laga bomente, laga Jesus papi go. Laat Jezus met jou praten. Se ons também laga hermana canta, después nos Teresa. Daarom laten we de zuster eerst zingen en gaan we daarna bidden. Yes, that's well. You may be down and feel like God have somehow forgotten. I'm thinking mas volumen. That you are faced with circumstances that you can't get through. Right now it seems like there's no way out and you're going under. But God has proven time and time again He'll take care of you. And He'll do it again. Yes, He'll do it again. If you just take a look at where you are now and where you've been, but hasn't He always come true for you? He's the same now as then. You may not know how, you may not know when, but He'll do it again. God knows the things that you're going through. He knows how you're hurting. You see, He knows just how your heart has been broken in two. But He's the God of the sun, of the stars and the sea. He is your Father. He can calm the storm and He'll find some way to fix this for you. And He'll do it again. Yes, He'll do it again. Oh, if you just take a look at where you are now and where you've been, but hasn't He always come true for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. Oh, He's still God, and He will not fail you. Oh, yes, He's still God, and He will not change. Oh, yes, He's still God, and He's fighting for you. Oh, yes, just like Moses, and just like Daniel, and just like Shadrach and Meshach, Abednego will do it again. Yes, He'll do it again.
with where you are now and where you've been. But hasn't He always come true for you? He's the same now as then. You may not know how, you may not know when, but He'll do it again. You may not know how, you may not know when, you may not know how, you may not know when, but I know my God will do it again. My God will do it again. Amen. Danke, hermano. Bonita. Dios va a conocer, ¿verdad? God heeft met ons gesproken, is dat niet waar? Através de mensaje, através de cantica. Door middel van de boodschap en het lied. Nos agradece Dios que por usa hermana para cantar. Zijn we God dankbaar dat ze Para dus heeft ministrar gebruikt nos através de cantica. om aan ons te laten zien door middel van het Que lied. Dios lo vuelve así. Dat God het opnieuw zal doen. Y ave Dios así. En God heeft het vandaag gedaan. Abriendo oportunidad para amigo. De kans voor jou en mij heeft hij We say geopend. ave nos tiene roman ave también bij deze p. Daarom hebben we hier een broeder waarvoor we gaan bidden. Marlon, nos bij deze Marlon. We gaan voor hem bidden. Dios papi kune ave me hinta. God heeft met hem gesproken. Y así es que entrega su vida a Jesús. En hij wil zijn leven aan Jezus Dus geven. ons te mira que Jesús en verdad está tocando corazón en ave me We zien hinta. dat Jezus vandaag harten Per dia. aanraakt. Pero tem más personas ave que te siente Señor a papi kune. Zijn er nog meer personen waarvan ze denken dat of vinden dat God met hun heeft Que te gesproken? dice Señor te papi na corazón bisavo. Entregavo vida na mi. No sa que dia ta último dia. Dat Jezus zegt, geef jou mijn leven. Je weet niet wanneer het jouw laatste dag is. No sa que dia wiso je bibo na te kumisa. Want je weet niet wanneer het oordeel van de levenden begint. No sa nada. Je weet niks. Un cosmo sa. Eén ding weet je. Ama entregar mi vida pao. En dat ik dat Y mijn mi leven voor jou heb gegeven. Juist, y mi te den el lugar santísimo haciendo e obra final pao. En ik ben in het heilige der heiligen, waar ik het laatste werk doe. Juist. Oké. Nos te veresa. Ok, nos te veresa. Nos cabeça nam baha. Ave Senhor, na primeiro lugar, nos que apresentava nosso irmão Marlon. Senhor, aba de mira em seu coração, ba papi gune. E ba trecele dinge dia nam plus online e la volg também. Senhor, tudo lo que por mira através de estudio nan, ta é hecho, Senhor, que vos estima gente. E va entregar vo vida para gente. Juan 3:16 capítulo e versículo que nos tur safo e cabeça. Tapa sombra abo estima mundo sina tanto. Que va duna vo único you para quem que quer denche não vai perder mas vida eterno. Pa sombra va no amanda vo you de mundo para condenar mundo. Sino para mundo guardo salvar através de je. Você ave Senhor Marlona compreende isso aqui. E também Senhor outro 3 pessoas não a compreender esse nos resta para não também ave proteger o caminho não tá. Para assim é Senhor na decisão porta firme, na pensamento na porta firme, assim não saco lo que Deus está uni. Nenhum gente não mag separar. Jong aqui. Inimigo não mag drinta me. Sino em vez de queda círculo sagrado será entre Abo e Cristo. Indivíduo e Cristo. Você ave, Senhor, nós capacitamos também com o sinta aqui não. Senhor, se tem algo quadrente entre nossa relação, Senhor, perdona-nos.
Líbranos, Senhor, de qualquer coisa que nos mará outra caminho. Treze sanação, reconciliação entre nós cubo. Perdão, al final, Senhor, se tem matrimônio na aqui, na ave merdia, Senhor. Quando tem problema com nota um com o outro. Ajuda, Senhor, e casam, para não vir a casa de oração. Casam caminha o Espírito Santo da Reina. Casam caminha e luz também brilha. De novo, Senhor. Sende e lampi não pagao, Tata. Llena e casam com o Espírito Santo. E assim gente por mira unidade. Dengue casam, unidade. Dengue pueblo, unidade. Dengue barrio, Tata. Pero está começando a mim. De minha relação para com Cristo Jesus. Deseava Deus caminha. Nos por assim triste. Door dia peca, perdonar-nos, Tata. E danke Jesus. O balage trono de graça abrir. Que nos por alcançar a merdia. Com confiança e ganha ajuda em tempo de necessidade. Danke Deus. Danke Tata Santo. Bendição a cada um de nós e preparar-nos. Mientras que nós também preparar beque. Passar-lhe a bai para Maria Uva, Tata. Caminha e bautismo. Também toma lugar. Ora que é não aceitável bebisa sim na Jesus e não na mundo. Dá-nos petição de oração em nome de Jesus. Amém. Amém. Quero agradecer, brother Steven, por tremendo preek que ela trouxe a mente para cada um de nós. Lá que palavra na que por word marcar riba nos coração e para nós por praticar de nos vida diariamente. Nós passamos aqui para parte prestin dilante para nós por baicaba me quero disbisa romana que nós sali aqui nanang oficialmente 3 horas. Nós temos que rhyme up, limpar tu cos, laga para trás bom. Então, esse serviço de bautismo está começar 4 horas sharp. Então, nós estamos a romana em nanang 4 horas e se tem romana que queda ajuda nos rhyme up, não está bom mini. Danke. Nós chamamos a Deus danke para a bonita mensagem que nós podemos atender a meinta. Romanan, para clausurar, nós vamos cantar, nós cantica tema. Lá nós lanta para, assim que nós por terminar o serviço a meinta, para nós por continuar aqui rato, na grande festa de bautismo. Mientras nós estamos preparando, o mami quer dispor cerca que quizás bono a volta inteira esse seminário. Ou quizás vai falta 1, vai falta 2, vai falta 3. Pero me te agradecer de nome de Deus, se você aqui não e atende promebia ave. Lo que não come atende, o guardo apresentar ave, irmão, bono a perder nada. Tudo lo que o guardo bisa aqui tem ave meinta, tá mais verdade que verdade. E se acaso, vou por visa, me estava online, hasta me atender o também vou estar correto. Passou uma tudo que eu vou apresentar ao irmão, está mais claro que claro. Pensei me dá animar o irmão. Se acaso o que o brother Steven apresentar, ao este dia de salvação. Se vou por escola é bom. Pensei me agradecer mais brother Steven, para tocar meu coração também. Somos também a volta seminário, pero lo que como atende awe, de maneira como atende 3 via awe só. Amém. Bom, que Deus por ajuda cada fortalecer-nos para escola. Bom. Amém. Mita parte feliz de a família de Deus. Mita parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, mita limpiar.
um parte de família, e família de Deus. Lobo tende nossa brisa, rumanang akinang, tapasou nos com família, e nos turta uni. Ora unta sofrendo, nos turta sintier, e em cada vitória, nos turta gozar. Me um parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, me tá limpiar, junto com Jesus nos tacana seguro, me um parte de família, e família de Deus. Die casi pobre, pe palacio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Me um parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, me tá limpiar, junto com Jesus nos sacana seguro, me um parte de família, e família de Deus. Amém. Mientras que o diácono não está sacanos, nós está leite nos for, nós canta e cantica número 633 no cenário. Cantica 633. Ja. Canta de amor de Cristo, de su gracia y bondad, nos lo en lugar de cielo, gloria para eternidad. Ora nos anachelo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Aquí no está peregrino, nubias curtas trovanos, mas en cielo tú lo cambia, no te sombra cerca Dios. Ora nos está nascendo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Fiel en Cristo nos lo sigue, nos lo sirve con amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensa te inseguro. Ora nos está nascendo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Pa' adelante de lucha para firme para Señor. De esta traja de oro no
nos rey. Ora nos está nascendo, paz y gozo eterno nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Ora nos está nascendo, paz y gozo eterno nos lo mira